eerste weekend van september is het standaardfeest in het Veulen. Al voor de 9e keer inmiddels is Kermiszondag het terrein voor de carpush. En om er in het Veulen een feestje van te maken, zijn er maar een paar ingrediënten nodig. Gewoon goed weer, gezelligheid, een lekker drankje, goede muziek, een beetje ruiken naar de rubber en het feestje is compleet. Hoe het carpushje precies in zijn werk gaat, legt organisator David Jansen haarfijn uit. Nou, 2 auto's die geprepareerd zijn, die staan op een betonnen baan en die moeten elkaar proberen van de baan af te duwen in 30 seconden. Je ziet het zelf, het gaat erg strak, het loopt erg soepel. We doen 15 teams doen er met om de omringende dorpen en de heren en dames hebben er zin in. Jullie zijn het enige vrouwenteam van Veulen, hoe voelt dat? Ja, superleuk. Goed. En wat hebben jullie allemaal aan de auto gedaan? Nou, we hebben de mannen voor de technische spullen en we hebben zelf geverfd. Dus hoe komen jullie aan de auto? Nou, vorig jaar op de kermis heeft Tillemans de auto verloot. En toen hebben wij hem gewonnen, dus ja, toen konden we dit jaar geen nee zeggen. Hè? En bestuur jij zelf de auto? Ja, samen met Eva. En ben je zenuwachtig daarvoor? Ja, een beetje wel. Nou valt wel wat mee, maar in het begin wel. En hebben jullie al veel gewonnen? Ja, 3 keer. Oké, jullie gaan dus voor de finale en wat win je dan? Een vat bier en een beker. En de eer. En dit is dus jullie hele vrouwenteam? Maar voordat er ook maar 1 auto kan gaan pushen, is er aardig wat werk te verzetten. Dat is natuurlijk wat de organisatie vanaf de baan moet geprepareerd worden. De deelnemers kunnen zich opgeven, de wagens worden wel gekeurd op veiligheid en dat is ook binnen de normen vallen waar we aan stellen. Dus we hebben wel een carpush reglement wat men kan zien en dan moet het allemaal binnenvallen. Dus de organisatie van tevoren is even klein, kort maar pittig. Dit jaar was de 9e editie en in 2018 maakt Veulen zich op voor carpush nummer 10. Dus volgend jaar hebben we een jubileum en iedereen mag komen kijken op de kermis hoe het hier aan toe gaat. Zo doen we het in Veulen. Maar voor het zover is, nog eventjes terug naar de finale van dit jaar. Voor Team Netjes kwam er helaas geen 4e overwinning. Zij moesten het doen met een 3e plek. Voor deze editie vochten de Deurdouwers en Timmermans Agri-Service samen uit wie zich de winnaar van 2017 mocht noemen. Spanning op de top, dames en heren. Wie wordt de Nederlands kampioen? Carpush 2017. Worden het de Deurdouwers of de Timmermans Agri-Service? Driver Ruud en driver Jan. Elkaar in ogen. Timmermans Agri-Service. Wow! Dat zien we blij met. Bovenop die wagen, Ruud. Op die wagen. Applaus. Nederlands kampioen 2017. Carpush. Applaus sportief van de Deurdouwers. Van Zegen een welverdiende 2e plaats. Proficiat Deurdouwers. De 3e plaats voor de dames. Ook een applaus. Netjes gedaan dames. Nederlands kampioen. Carpush 2017.